De onwaaks van nije loskers wordt hield iets minder. Dus bedrouwen in de metaal zeggen dat ze zitten te springen om mensen. Loskers, piepvetters, saambouwers. Ja, dan moet straks nog steeds een skip gebouwd worden, dan moet nog steeds een skort kleden. De jongens die wij hier opleiden, die hier beginnen, dat zijn als de gangmakers van de letterentechniek in de hele toekomst. Dus we zijn heel vol meer van hun afhankelijk als wat we in wezen in de gaten hebben. Bring the action. Steven de Graaf is zijn jongen van de praktijk. Hij is er wel uit. Loskje is zijn ropping. Dat je iets met je handen doet. Ik hou er niet van om. Ik ben niet zo'n theoretisch mens. Het had een hele tijd was dat moest een computer zijn, er moest een strik voor, maar de hand kon niks meer. We merken nu dat het stapje weer vooruit gaat en dat mensen realiseren dat hun zoon misschien of dochter net geschikt is om achter een computer te zetten, maar graag wat met de hand doet. Waar letters op? Ja, op je regelmatigheid of bij de kanten goed zijn meegevloeid en dat soort dingen. De jongens show van elkaar net wat ze doen, maar het is een regioronde. De winnaar van Joert die gaat naar de landelijke finale. En de winnaar van de landelijke finale die kan zeggen, ik ben op dat moment de beste VMBO-losker. En dat is wel een hele bijzondere eer. Dus, en alleen nog al dat je daar aan meid wil maken voor zulke jongens is al geweldig. Nou, dat is een enorme stimulans op wij. Om de band in de praktijk te motiveren om hier te komen. Bring the action.